Oh my god, wat een Friesland. Wij doen mee aan de spokentocht. Wij doen mooi aan de spooktocht. Ja? Ik heb mijn make-up niet op. Maar heb je een beetje nog erin, jongens? Ja. Ja? Ja. En ben je ook een beetje bang? Nee. Hij wil. Ja, dan wel. Nee. Ik wens je wel heel veel succes. Je bent al even investeren met de hoop ik. Het is nou de vierde keer op rij dat wij het organiseren. Ja, de kick is denk ik wel dat die band echt vermak is. En dat vind ik wel belangrijk, want wij hebben vroeger als band zijn er wel dingen in handen hier in het dorp. En ik wil toch even dat extra tip erom, Jan. Oh, ik verwacht je dat het vrij eng is. Ja? Dat denk ik. Neem je dit is een wedstrijd. Ja, met spoken. Nou, de eerste schrik. Hoe gaat het, jongens? We zijn niet bang. Nee? Nee, ik ben net bang. Kom maar terug. Komt iemand elk moment uit deze postjes, hè? Zitten die in? Ja, dat is een elektrische pot. Red jezelf! Ja, best goed. Ja, best goed. Er ligt een beetje adrenaline, dat is alles. Wat? Wat is het? Adrenaline shit. Wat is dat? Had ik bang niet. Echt, alles shake voor mij. Ja, toch wel, hè? Pas op! Denk erom. Het is gevaarlijk. Je moet skeppen. Het is een donker. Oh, babe. Ik ga altijd na de spooktocht 3 maanden rust en dan begin ik al met te denken over de volgende. En dan eigenlijk de eerste vergadering dat we hebben is begin mei. Ik ben altijd de laatste die de tocht rent. Maar de laatste groep is maar. Dan kan ik zelf ook aan de punten beschijnen van hoe gaat dat dit hier en hoe kunnen we dat oor hier misschien weer verhoren. Dat het krijgt iets minder spannend of nog wat spannender. Ja, het is echt heel mooi. Ja, Hij is prachtig. Lekker spel. leuk. Ja? Kijk als. Wat vond je het leukste? De kettingzaag. Het enige enge was de kettingzaag. Hoe gaat? Ja? Nu wel goed. Ja? Ja. Voelt het wel een beetje eng, hè? Ja. En die is volgend jaar wel weer mij? Nee. Nee, hè? Nee. Ik ben er met thuis blauw, hè?